live ging. Dus ik dacht, ik maak een tweede video en dit is om Jenny Sommer te bedanken voor haar tips, haar video's, haar live uitzendingen, haar nieuwsbrief met alle soorten informatie die je krijgt als je aanmeldt op haar website. Dankzij alle informatie, infotips en zo heb ik mijn workshop voor september helemaal uitverkocht, mensen. Geloof me, Facebook helpt. Je moet echt constant content op jouw Facebook pagina posten. Je moet ook durven om live te gaan, want dat is ook heel belangrijk. Mensen moeten weten wie het gezicht achter het product, achter het merk is. Dus heel belangrijk om af en toe je gezicht te laten zien, tenminste 1 keer in de week. Je hoeft geen half uur tot een uur blijven babbelen of zo, tenminste een kwartiertje of zo om iets te vertellen over je product of iets te loten of maakt niet uit wat het is, maar gewoon om je mensen gewoon entertained te houden en dat je niet af en toe iets plaatst. Ja, ik ga dit verkopen en dan verwacht je dat mensen dingen gaan van je kopen. Nee, dat gaat niet zo, want ik zou het ook niet doen. Als ik jou niet ken, jouw product niet ken, dat zou ik ook niet doen. Dus dankzij alle goede tips dat ik van Jenny Sommer heb ontvangen, heb ik mijn workshop van stemmen helemaal uitverkocht. Ik wil jou heel graag bedanken, Jenny. Bedank ook. Ik heb ook een keertje een sessie bij jou geboekt, maar niet 1-op-1. Dat was een soort van online, was een workshop of zoiets. Ik weet niet precies hoe het was. Maar die had ik ook gevolgd. Daar had je ook heel goede tips en zo. Dus mensen, als je echt jouw bedrijf tot another level wil brengen, mensen, boek je sessie 1-op-1 met Jenny Sommer, maar dat gaat helpen. Oké, bon simang, doei!